Nou, een hele goede middag. Welkom bij Sex Power Live. En we hebben het vandaag met het topic over Let's Talk About Yes. En we hebben helaas waarschijnlijk er allemaal wel eens mee te maken gehad. Iemand die net iets verder wilde dan jij. En ja, hoe zeg je subtiel, maar toch heel duidelijk nee. En ja, helpt soms humor erbij? Het antwoord daarop is meestal ja. Hoewel het ook natuurlijk wel eens anders kan lopen. Als ik naar mezelf kijk, een aantal jaren geleden, toen had ik een vriendje en ik sliep bij hem. En ik werd op een gegeven moment wakker omdat hij bij me binnen was gedrongen. En op dat moment heb ik er niks van gezegd. Ik bevroor, zeg maar. En de volgende dag heb ik een hele goede vriend van mij aan de telefoon. En ik zeg van joh, zo dat is gebeurd. En hij zegt ja, maar eigenlijk is dat verkrachting. En op dat moment had ik zoiets van, is dat eigenlijk zo? Maar naarmate ik er langer over nadacht, had ik zoiets van, ja, dit is niet oké. Dus ik heb het bespreekbaar gemaakt met het vriendje en hij zag het dus totaal anders. Dus dat was voor mij een heel duidelijk teken aan de wand dat het tijd was om te gaan. Dus ik ben verder gegaan met mijn leven en hem achtergelaten, uiteraard. Want het is niet oké. Nu zie je helaas ook vaak dat het gebeurt dat vrouwen worden gedrogeerd. En met name GHB, die heeft als werking dat je het wel allemaal meemaakt, maar je kunt op dat moment niet reageren. Je bent eigenlijk totaal verlamd, paralyzed. En dat zijn van die momenten dat wanneer je weer uit die roes vandaan komt, van het gedrogeerd zijn. Ja, jij hebt geen nee kunnen zeggen. Je hebt niet kunnen afweren of kunnen slaan. Wat goed beschouwd zijn er 3 reacties die een mens van nature kan gaan maken. En dat is vluchten, vechten of bevriezen. Nu is er onderzoek naar gedaan en er is gebleken dat wel liefst 70% van de vrouwen die met misbruik te maken hebben gehad, 70%, dus als reactie, lichamelijke reactie, bevriezing heeft. Nou, als we kijken naar het Spaanse en het Zweedse model, daar zijn ze een heel stuk verder ermee. Ik kijk even op mijn telefoon of er al wat reacties zijn. Nou, dat gaat allemaal hartstikke goed. In Spanje en in Zweden hanteren ze geen ja is nee model. Nou, dat is natuurlijk een prima model en eigenlijk vind ik dat wij hier in Nederland daarin niet achter kunnen blijven. Want zoals momenteel de verkrachtingswet is ingedeeld, moet er dus sprake zijn van geweld. En wat als je bevriest geen nee hebt kunnen zeggen, maar wel tegen je wil dat de mensen bij je binnen zijn gedrongen. Dan is er dan wel of niet sprake van verkrachting. Nou, er zijn nu 8 dames die zelf helaas slachtoffer zijn van verkrachting. Die hebben dus een petitie ingediend bij Grappenhaus, de minister. En ja, we hopen natuurlijk met z'n allen dat daar snel een wetswijziging gaat komen. Ik vraag me af, hoe staan jullie erin? Heb je zelf soortgelijk meegemaakt? Of heb je misschien wellicht een hele goede tip om hiermee om te gaan? Let's talk about yes. Ik kijk even mee wat er allemaal gebeurt in onze life. Ja, uiteraard. Mannen kan het ook bij voorkomen. Ik weet nog, voor vroeger met uitgaan, daar hadden we op een gegeven moment, noemden ze dat de Griekse groet. En er was even onder het mom van een grapje dat een man dan even volop in zijn kruis werd getast. Ja, klinkt misschien grappig, maar eigenlijk is het natuurlijk niet grappig. Helemaal niet als zoiets tegen jouw wil ingaat. Dan is het al een vorm van seksuele intimidatie. Hoewel we vrij ruimdenkend allemaal zijn en we denken van oh, dat vindt een man niet zo erg. Maar het is toch wel een flinke inbreuk op je privacy. Nou, ik zie verder nog geen reacties binnenkomen. Nou, zoals jullie wellicht weten, Amnesty International die heeft er een behoorlijke
aandacht aan besteed aan Let's Talk About Yes, aan deze campagne. En onze consulente Laura is ook degene die de tip heeft gegeven. Goh, daar moeten we wat mee gaan aanvangen. Want het is een heel belangrijk onderwerp. Als je een keer met iemand date en ervan uitgaande dat je te maken hebt met een weldenkend persoon, kun je door middel van een grapje kan je natuurlijk ook heel duidelijk zeggen van nou, thanks but no thanks, andere keer. En dat is dan meestal goed genoeg. Helaas is niet iedereen zo dat hij in elkaar steekt, dat hij het goed vindt, dat nee ook nee is. En dat is best wel heel erg spijtig. En we zien dat ook steeds vaker gebeuren. Evenals groepsverkrachting, CQ-misbruik. En daar wordt wel heel vaak ook gebruik gemaakt van het drogeren met GHB. Helaas is het zo, zeker met een shotje, als je dan in één keer wat achterover slaat, dan proef je ook de smaak niet van de GHB. Want GHB heeft op zich wel een hele vieze smaak. Waardoor je het normaliter, als je je glas zou nippen, zou je direct merken dat er wat in je glas gegooid is. Daarom is het ook echt altijd belangrijk, hou je glas in de gaten. Ben je op een plek waar je mensen niet kent of nauwelijks kent, zorg gewoon dat je lekker zelf je glas bijtapt. Want het risico is best wel heel erg groot. En als je nadien bij je positieve komt en bemerkt dat er meerdere mensen misbruik van jouw lichaam hebben gemaakt, dan is het voor jou nog een hele lange weg te gaan om dit te kunnen verwerken. Want het is niet niks. Wel 1 op de 5 vrouwen krijgt te maken met misbruik, CQ, verkrachting. En dat is een heel hoog percentage. Dus dat moet gestopt worden. En ja, het wordt ook allemaal steeds lastiger. Heel veel verschillende culturen bij elkaar in één klein landje. De westerse vrouw die loopt in de zomer logischerwijs niet met een kooltrui aan. En vaak wordt dan een kort rokje of een laag decolleté wordt eigenlijk gezien als een toestemming. Stilzwijgend toestemmen van, nou ja, kom maar binnen. En dat soort zaken, dat moet duidelijk worden aangepakt. Dus niet alleen binnen onze eigen Nederlandse gemeenschap, maar ook voor onze medelanders die hier wonen. Daar moet in hun eigen taal voorlichting gegeven worden hoe onze normen en waarden liggen. Om te voorkomen dat we nog meer verdeeldheid onderling gaan krijgen. Ik kijk nog even verder mee. Nou, inderdaad, het smaakt echt heel erg vies, die GHB. En het een beetje zoutig en ja, gewoon vreselijk vies. Maar heb je je glas uit het oog verloren of whatever, alsjeblieft, laat hem lekker staan. Schenk zelf maar wat in. Of beter, heb een flesje water bij je. Want hydrateren is natuurlijk bij het uitgaan zeker belangrijk. En waak ervoor dat je je glas uit het oog verliest. En ik zie dat Wil op een gegeven moment vraagt of de petitie te tekenen is. Nou, ik zag op Amnesty International zag ik een link. Dus waarschijnlijk als je daar naartoe gaat, dat de petitie nog wel te tekenen is. En Daisy zegt, ik vind die wet van geen ja is nee geniaal. Lijkt me dat een hoop zou kunnen uitsluiten. Ja, daar ben ik het ook helemaal mee eens. Ik kan dan ook niet wachten dan dat deze wet erdoor gedrukt wordt. Want het kan toch niet zo zijn dat een land als Spanje, wat dat gaat, hierin vooruitstrevend is op Nederland. Terwijl er altijd wordt gezegd dat ze in Spanje achterlopen. Dus Nederland, wake up. Het is tijd om te ontwaken. Ik weet niet of er verder nog reacties zijn. Graag gedaan, Wil. En zo niet, dan gaan we zo zoetjes aan rustig aan naar het einde toe. Ah, dankjewel, taboeloos. Super. Onderin in de reacties staat de link. Die is door taboeloos gekopieerd en geplakt. Dus als je daarop klikt, dan kun je de petitie tekenen. Dus allemaal massaal. Als iedereen nou alleen al die lid is van de groep Sexpower, nou, dan komen we er wel. Ik zie verder geen reacties, dan ga ik naar het einde van deze uitzending. Ik wens jullie nog een hele mooie voortzetting van deze zondag.
Het is wat frisser, maar dat betekent ook weer goed slapen en wellicht fijne seks, maar wel volmondig ja gezegd te hebben. Nou, een hele dikke knuffel. Graag tot de volgende keer. Dit was Sexpower Live van sexpower.online. Bye bye. Lady in red, you're too dominant in bed. For me, there's nobody here that you should fear. It's only me, and I want you to know I don't want you to go. Just never forget, you're too dominant in bed.